Nou, ze ben in een tijd maken van een Rieke Keepman die op een Nijsteed van Ljout een huis bouwen liet. En die daar gewoon een mooie versiering in had woord. Dat wie toen moorde. Daar had ik een heel skoft in zitten. En op een gegeven moment ben ze uit dat huis wij verkocht. En ben ze in Frankrijk teruggekomen. Daar ben ze in een kasteel kwam, in Bourgondië. En ook daar is ben ze tekeer kwam bij Christie's in Paris. En toen ben ze deze kant weer uitgekomen. Ik vind het mooi dat er gewoon hele mooie details op zitten. Er zit een ploeg op die weer in het echt had te staan. Dat is vanzelf heel bijzonder. Maar hij had er grapjes in te zitten van een per band die stiekem malkensnop uit een per Amerswij. Hij had zijn handtekeningen ergens verstoppen. Ja, dus er staan Frieske pleertsen op. Er is een heel skoft staan te zien en er zitten steeds weer naaie dingen in.